MFC het Spectrum in Bedaat mat besteen blijven, maar wel een flinke slag lietser. Die vakkar sprutsen inwoners van Bedaat vreed uit bij een geerkomste over de toekomst van het gebouw. De oren twee opties, op dezelfde voer teruggaan en failliet gaan, of het gebouw verkeerpje kon op minder stiepen rekenen. Wij willen graag weten, en daarom hebben we eerst een enquête die kon ingevuld worden online, van wat vind je nou belangrijk, wat bloot om voorzieningen in het dorp. Wij net zo in, want we willen het dorp, dit gebouw behouden, nee, we willen zien wat binnen de voorzieningen die belangrijk zijn. Nou ja, er kwamen bepaalde dingen, die kwamen echt, gymnastieklokaal vonden we super belangrijk, nou, een bibliotheek vonden ze minder belangrijk. Nog net alles zo makkelijk, er is nog net echt iets duidelijk dat we steeds kennen van... Daar gaan we vanaf waar. Maar de één ding wie wordt duidelijk, een faillissement wonen de meeste mensen net. Het MFC is viesten te grut voor Bedaard en als zo'n te bout zien Irlien neek laaiend. Jeder gemeente verwedderen deal schatte de plan te rooskleurig in. Uit berekening doch blikken dat het gebouw de komende 20 jaar tussen de 4 en zo'n miljoen euro verlies op smieten zal. En dat binnen nog net eens alle kosten. Wat er nou nog volle meer om de hoeken komt, en dat hebben we tot nu toe eigenlijk nog steeds voor de Zuidskoot, dat is het onderhoud. En dat is zo'n post van 60, 70.000 per jaar dat we reserveren. Maar via, er is een meerjaren onderhoudsplan maken, troffen wij. En daaruit kwam dus dat er de komende 10 jaar een miljoen of 6 reserveerd worden moest. Van ombouwen te appartementen om het verkeer of sloop. Alle opties liggen op het stuit nog iepen. Nog langer oormodderen is in elk geval uitsletten. Het stichtingsbestuur vreeg daarom voor het derde keer in 10 jaar tijd de gemeente om hulp. In ieder geval dat ze maar eens mij denken. En dat ik begreep dat wij eigenlijk uw voorzieningpeil in het dorp wel op een goed peil houden willen. Dus sloop is leuk, maar ligt het mij nog net de uitkomst, want ja, sloop kost ik geld. En ja, het stiert er nog met zien hier. Dus het sloop zou ik een immense kapitaalvernietiging wezen. Ja, en dan misschien maar staan we wel zeggen van, nou, we pakken het verlies en we zetten het erop. Maar daar weten we nog net over uit. Wethouder Aantjelle Soeboer van Noord-East-Friesland wie vreed onwijzig bij de geerkomsten. Hij sprut zijn begrip uit voor het probleem en zei te jaren met het dorp dat oplossingen komen te wollen.